precies? Is het mos of vetplantjes? Of... Ja, vetplantjes, ja. En die zien nou allemaal naar de haaien? Ja, ja, ik kon het gezien, hè. Wat, ja, hé, dat zit je toch, dat is gewoon verbrand. En was dat een combinatie van regen met zondernol? Hoe? Regen? Want we hebben natuurlijk een enorm warme zomer gehad. Ja, ja. Wie kan dat dan dat nou pas de laatste dag de plantjes verbrand zien? Ja. Ik zou het ook niet weten, maar het is gewoon warm weer geweest, hè. Ja. En hoe lang heeft dat geduurd voordat je... Ja, in een oven maar, hè. Ja, maar hoeveel werk heeft hierin gezeten wat nou verbrand is? Ja, je ziet natuurlijk er in even gekomen, hè. Oh, dat heb ik wel gezien. Dat heb ik wel gezien, ja. Ja, hoe lang dit zit, ben ik al van begin 70er jaren mee bezig. En nou, ja, dat zit, die planten die... Nee? Tuin, hè? Ja. Komt je er wel even bij dan? Ja, ik zal allemaal meekomen. En alleen de tuin wil. Ja. Want de tuin is op zich... Je gelooft het niet, hè? Ik was straks nog aan het denken, ik doe verdorie en toen dadelijk daar reed ik die hier voorbij en dan komen die bij ons in de tuin, waar niks meer is hier. Serieus? Waar niks meer is hier, alles is Ja, uitgebluit. maar moet je daar echt aan denken? Hè? Ja, daar waar ik aan het denken. Ik heb mij zo'n, Heb je een bepaalde gave of zo? ja, heel veel gaven heb ik. Kunt dat dukker uit dat je iets denkt en dat het er nog gebeurt? Nee, dat heb ik niet. Nee, dat is flauwekul. Hier is er zoiets. Oh, maar dat is toch eeuwig zund? Dat is mos, of ja, dat is nou net mos, hè. Maar dat is gewoon verbrand. Maar wanneer is het geweest, welke dag is het, weet je, Wat? dat hier verbrand is? Verbrand? Ja, Ja, toen het planten. zo heel heet wordt. Is van de zomer toch zo gloeiend heet geweest. Ja. We hebben hier zo'n groene deuk over gehad liggen, maar ja, dat heeft niet meer mogen baten. Dat baden allemaal mee. En wat zien het precies voor stieren die het je gebroken hebt? ik heb hier een keer. Ja, een keer van. Maar die heb je toch zeker niet allemaal van keer en keer heen naartoe gebracht? Op Kletnapje hoor. Echt hoor. Maar 2 vrachtwagens van te komen. Ik heb daar een rotsteun. Kijk eroverheen en dan zie Oh, je. verrek, ja. Maar dat is toch... Ja, vanaf de jaren 70, maar dat is toch een monnikenwerk geweest om dat allemaal aan te Ja, leggen? nog eigenlijk. Ja, kijk, hé. De mergel. Ja. Dus van keer en keer. En wie... Met vrachtwagens laten komen, ja. Ja, ik huur... Hebben we die achterdoor, achter op de hees, hè? Hebben we Ja. nog zo'n wijken wat hier en achter dingen sloot. En dan hebben we die op laten kiepen en allemaal met een wagentje hierin geschoten. Maar Ja, dit verse niet met de achter dus. toen word je nog jong en sterk. Ja. Ja, ja. Dus als start, Nou ziet je alleen nog maar jong. Net 80 bijna, hè? Ja. Ik geef het ook te doen. Respect. Ja, maar dat komt wel goed. Dat komt wel goed. Maar heb Ik je... zeg ook, als er hier aan de ik-hump in dit huis ooit, zegt hij het wel veel stier te sjouwen, want ik gooi ze niet wegsjouwen. Hè? Ik moet wel zeggen, het past mooi bij het huis. Toch? Ja, vind ik wel. Ja. Ik vind het wel Ja, apart. dat is, Want, maar jij doog natuurlijk van, als er dan toch een berg in Kroenenberg is, dan Dan maak doe ik je hem dat wel. zelf. Ja, er kwamen een keer een mens hier, ja dat is al jaren geleden, zit zo Joep, het zit op het merk. Ja, zegt Joep, als de oorlog, dan heb ik de mensen een gaat voor in te kroep. Oh, ik dacht in een berg om de mitrailleur op te zetten. Een uitkiekpost. Hoeveel werk heb je er normaal gesproken aan? Want normaal gesproken is er toch niet zoveel werk aan vetplaatjes of wat? nee, dat klopt. Maar iedere dag een beetje en Elke dag zit er in de tuin. zo heet het. Dat is richtig een hobby. Uw Ja. lust en uw leven, Ja, meneer Joep. ja, ja. Ja, ja. Wat heb je altijd gedaan, als ik vragen mag? Ik heb hier op
En toen ben ik, toen stopte het in Hee. Jan Linders kwam, de Fiekop kwam. En dan is een bekker op zijn derp en dan is dat gedaan. Hè. En toen ben ik bij Bakkerseland terechtgekomen bij de Multifly. En daar heb ik nog 9 jaar gewerkt. En dat is... Ik ben nog van een generatie van... Toen is 57 half voor. Toen is hij eigenlijk in de voet. Hij is zoveel vakantiedagen en zoveel vrijdag. Toen is hij uitgescheid. Binnen als bekker ziende dus. Maar dat hoort ook altijd vroeg opstaan. Ja. Ja, en Ja, maar hij dus wel. Wij bij de bekker waren vroeg opstaan. Omdat we maar met een man of 3 in de bakkerie stonden. En hoe laat stierde een bekker op? In oude tijd? Ja, ouwe. 4 hoor, half 4. Ja, lager moet de verse weg in de winkel liggen, hè. En tel maar 3 uur, alles meer. Ja. Tenminste, zoveel als ik ken, want ik heb er ook best gewerkt. Och, je hebt ook met een bekker gewerkt? Ja, heel vroeger niet. Heel vroeger, toen ik Joep nog niet kende, heb ik in een gezinszorg gewerkt. Maar op een gegeven moment Toen we getrouwd waren, ja, toen ben ik hier gewoon met halve dagen. Ja, ik heb eigenlijk alles gedaan. Ik heb boven bij die mensen gepoetst, ik heb in de bakkerij gewerkt, ik heb in de winkel gewerkt, ik heb alles gedaan. Want je doet op een gegeven moment, als ik toch wakker ben, als Joep opstond, Ja, dan ging maar net zo zo goed vroeg. mee onder de bekkerie. Zo vroeg stond ik daar niet op. Nee, dat deed ik niet. Oh, dan stond je in de Stond winkel. wel altijd in de winkel ook, ja. Ja. Maar dit is al, hoe lang zit zo'n winkel weg? 88 jaar. 10 jaar, 10, 13 jaar. En wie hoort een bekker? Huis. Huis. Huus. Oké. Huis. Ja, De echte bakker was dat. want bij de echte bakker, ik weet niet of je dat kent, de echte bakker. Er zijn verschillende van ook, Maar 38 jaar geleden was dat ook al. ja. Heel in het begin denk ik niet, hè. Heel in het begin was die organisatie nog niet van de echte bakker. Nee, maar over het bestaan van een bekker, hè. Dan moest ze vroeg op, maar dan ging ze ook weer op tijd naar bed. Ja. Heb je nooit het gevoel gehad van ik heb dingen gemist in mijn leven? Ja. Vooral, ja, dan had ze het werk toch klaar en dan kost ze hier weer beginnen. Hè. Ja. Of slopen. Ja. Maar wie duurde een bekker dat? Dan kwam je, hoe laat kwam je meestal thuis? Rond de middag? Nee. Hoe als je moest werken? Als het om 3 uur was opgestaan. Ja. Dat zou ik maar niet zeggen, maar dat heeft veel meer oren maar gezegd, de bedoeling was. Dat hadden we in de kleine bekker, hè. We werkten gewoon wie zit geklaar ziet. Ja. Dat was gewoon hier, dat was gewoon. En dan komt ze thuis en dan ging ze een paar uur slopen. En dan nog Ja, wat. en dan werd hobby, hè. En dan is het een dag waarom. En wie laat loopt een bekker in bed dan meestal 's avonds? Ja, toch. Och, dat hielden we toch goed bij. Ja, dat viel wel mee. Ja. Maar om even terug te komen, want je zei op mijn vraag van heb je wel eens het gevoel gehad van ik heb dingen gemist? Toen zei je ja. Wat heb je dan bijvoorbeeld gemist? Ja, een beetje meer de vrije tijd. Trainingsleven ook misschien. Ja. Hè? Ja, je werd wel hier en door wel bij, toch wel. Ponyclub is je nog bij geweest, hebben we ook nog ponies gehad vroeger. Hey. Ja, Ja. Hey, die wij tot aan dat huis achter de weg. Gaan ze ons pony wij toen. Dat was niet van onszelf, maar die hebben we dus gehuurd. Oké. Ja. Ja, dit huis zit er pas hier. Leuke buren. Deze woning, hè? Dit huisje, dat is pas gebouwd, 2 jaar denk ik. Directeur van de... Wie? Directeur van? Of directeur? Wie? Oh, dat weet ik niet. Dan denk ik, maar een goede baan als hij niet zo goed is. Hey, maar heb je dat nog steeds dat je vroeg wakker ziet? Nee. Niet? Ik ben, als ik het eerlijk moet zeggen, op het moment ook nog niet zo heel fit, ook nog niet. Want? Want?
Ja, een beetje de vergeetachtig en zo, dat begint nog te komen. Ja, vergeetachtig. Maar is dat niet... Meug ze dat niet weren op die bijna 80ste? Een beetje vergeetachtig? Ik doe nog heel veel in de tuin werken en doe ik koken. Ik ga ook elke middag fietsen, 1,5 uur. Dat is zo mijn conditie een beetje beter. Samen met iemand? Nee, alleen, ganz alleen. En dan Brenk heeft een boodschapje mee wat ik nog moet hebben. En nog heb ik mijn pan op zo, moet ik zorgen dat die mijn air brandt. Wat heb je op staan? Een pan. Ja, maar wat zit erin? De pan? Ja, een klikje van gisteren. Oh, En vanavond kregen we dan nog wat tomaten met eiken en ui en zo op een boterham. oké. Dus Zo dan wie- weet je wat we eten. Nou ja, zo wie dat vroeger ging. 's middags warm eten en 's avonds een boterham. Ja. En wat is het kliekje? Wat had je gisteren dan? We hadden gisteren puree met spitskool en kipfilet. Zie dan een beetje richting de winter, want het was gisteren eigenlijk herfst, hè, zo ongeveer. Ja, dat is wel, ja. Ja, zo zitten we op de Kronenberg-derpje. Die is fijn op dit derp, man. Schitterend. Rustig. Ja, we zitten hier hoe lang? 52 jaar. Zijn we getrouwd ongeveer. En nog altijd leuk. Nog wel altijd leuk geweest. Ja. Ik heb hier nooit, toen we hier zijn komen wonen, ik heb me altijd goed aangepast. Ik kom naar een dorpje hier op een Hegelsum, dus dat is een spoor over, vlakbij. Je ziet van den Hegelsum. Ja, een Hegelsum ben ik. En je ziet dan echt in Kronenbergse. Een echte Kronenberg. Ah, Ja, nee. is hier hem geboren, maar Kronenberg Zeerum. later. Ja. Gewoon met de familie. En ja, midden in het dorp. Maar wel met de school. Is dat, ja, Ja, de school vroeger stond die, ja, dat is nog allemaal dat huurt leeggebouwd. ze nogal goed. Heb je er geen last van? Niks, Nee? helaas. Nee. Sommige mensen klagen dat de kinderen gewerkt hebben, geen last van. Deze vroeger ook al, hè? Ja, Kinderen. tuurlijk. Dus. Ja. Kinderen zijn kinderen. Vroeger zaten we zo'n roel, en zaten we hier over de wegen en de westen in de school, dat was makkelijk. Hè? Ik geef ook een hand, als dat ja? mag. Ja, Ja, tuurlijk. want onze tijd zit erop. Nou is er wel veel verbrand, maar er zit nog genoeg groen tussen. Ja, ja.